Heel leuk, je kijkt naar de korte weekhoroscoop van de Mandala. En deze week is het voor week nummer 50. Dat is van maandag 14 december tot en met zondag 20 december. We gaan de kaarten schudden om te kijken wat deze week voor de leeuw gaat brengen. Dan lijkt het leeuw alsof deze week een week is waarin je dingen soms wat voor jezelf houdt. En ik heb het idee dat je dat doet uit liefde, uit warmte. Er lijkt iets te zijn wat je eigenlijk wel graag wil benoemen, maar je doet het niet omdat je de lieve vrede wil bewaren. En dat lijkt ook zeker goed uit te pakken. Hè? Dus denk ook inderdaad goed na voordat je iets wel of niet doet. Maar je lijkt absoluut met de juiste reden te doen. En ik heb ook het idee dat het stukje wat je binnenhoudt voor de andere persoon of voor de situatie waarover het gaat, dat het echt goed gaat doen. En het zorgt er uiteindelijk voor dat je daar voor jezelf een bepaalde groei in kan maken. En dat de situatie waar je het eigenlijk voor doet, dus hè, waar je misschien niet helemaal achter staat, of waar er een bepaalde stukje is wat je graag anders zou willen zien, dat het er uiteindelijk toch voor zorgt dat die persoon of de situatie voor jou iets creëert waar je dan weer verder mee kan. Hè. Dus het is echt het compromis opzoeken en het pakt deze week naar mijn gevoel heel erg goed voor je uit. Dit was alweer de korte weekhoroscoop. Ik hoor natuurlijk heel graag wat je ervan gevonden hebt en ik wens je sowieso een super fijne week.